Zo begint het koffieproces in Bolzert. De koffiebienen komen via Brazilië en Duitsland uiteindelijk bij koffiefabriek UCC in Bolzert aan. Daarna volgt een intensief productieproces voordat het pak koffie erdoor gaat. UCC levert een protte huismerken koffie voor tal van supermarktketens en groothandels. Een Jellylien die de vestiging in Den Bosch sticht en moesten ze daar in Bolzert wel op inspelen. Als je natuurlijk ruim 20 arbeidsplaatsen hier toevoegt en je gaat niet je kantoor veranderen, dan dat had niet gelukt als we dat niet hadden aangepakt. Dus nee, dat was wel echt noodzakelijk. Een grote koffiefabriek in Bolzert die het al bestaat, zoent jelwij de jaren 70. Het oude Niemeyer fabriek zei de oudere generatie nog wel wat. Liek als de jerdere namen van het fabriek de Drie Mollen. Zo'n 2012 had een Japanse eigenaar de touwtjes in handen. De ambitie is groot om de komende jaren verder terug te groeien. Betekent dat concreet uitbreiding van gebouwen en mogelijk ook weer van werknemers? Zoals ik er nu tegenaan kijk, niet van gebouwen, wel qua werknemers. En hopelijk bereiken we die groei. Ja, wat voor aantallen hebben we het dan eventueel over? Dat is een gewetensvraag. Laten we zeggen dat we in ieder geval proberen de komende jaren minimaal 10% per jaar te groeien. In het productieproces komt het alweer heel correct. Alles voor een optimaal eindresultaat. De laboranten hadden ook een heel belangrijke taak. Alle dagen proeven ze zo'n 100 en 300 bakjes koffie. Wij slurpen dit omdat we proberen zo vol mogelijk aroma's uit de koffie te halen. Daarom slurpen we, dan komt het meer in de neus en in de moeder. En wat doe je met die gegevens dan? Nou, op basis van deze brouwerijen jouwen wij partijen vrij, geven we partijen on en jouwen wijnproducten vrij. De concurrentie is groot en de druk is heeg om te presteren. Maar Joert is er ook voor het personeel eventijd voor een feestje in verband met de officiële werkopening. En er is vertrouwen in de toekomst. En hij hier een geweldig plekje. En je houdt ook wel werken de komende jaren, denk je ook? Daar ging ik wel vanuit, ja. Dat maakt de baden maar verzorgen.